you chidig nash gundoy akavsha as in Joshua Hokal. Gaelic Gabriel fat as in doy. Oh, yeah. Well, now in York, the Sark, you mean the him, but the Arky and Joe, but the starting of brain, but the bay one ocean. No. But 3 in the parish and that Mr. Scholar, Bounce Garden, I guess. Noorsen, we got the condition, we got brain the bay was. Ocean brain to Gaelic you. We're all cut in a Dhunnchaidh and Gorsh and wrote Count she is a Gaelic. Well, I know, but Teoch na Gaelic Eachainn to on skull. So catching on skull should be with the war at the brain. Robe Waka shit that I should can skull. Oh, Van Eachann and and I can pass you to start to the scholars. I don't go pay with it. Arrow. We kunnen ook weer geen ganjeunie in nach Brunje bij wat iets. Och, wat paas je aan? Ja. Wel, goed, je moet bij kan bij wacht. Harro. Het is zwaantje. Zwaantje boer. Ja. Zwaantje zwaardig. Agus va bewa ikert meher agus. Oh, maar Gaelic maar. Ja. Oh, bewas. Check. Oh, wat bewa goed je klaar. Bro, de Patrick bewa Brunjes steek. Well, Brian must goed bewonen Gaelic in de jaren. Because the guys in Joe naar been is. Ja. Die gaat de school voor. Ja. I guess we do goed uit het kudjach Rokel ik parenten. Ik mocht maar keuwig. Leuk. Jij shirts ook niet heel. Oh, heel erg. Ja, laat zien. Ja. Dat is veel. Wel, mijn vrouw is nacht mijn vrouw daar voor Hawkesbury. Oh, schön. Ja. Dan had je de reis in Chilwell. Mocht me weer keuwig gitter. Bro, Dhunnchaidh. Oh, wie gaat er weer niet aan zich gaan, wat ik ook maar op ik. Ja, kun je. I guess ro coine piepig ik bloentjes nahar. Harro pieper en onnetje. We coine ook een bit pieper en a poinel. Oh I guess Jay's fast and Jay's style gonna heel will be got achter shin. As een sjaalwaaien. Ro jipper al net maar at the time was after killing the people go on you. Oh, heb ik maar dat jipper. That's happen. Carrying die hadn't you? We get the down so they kill the people. Oh, we parsje. Ja. Ze fever. Die kan de fever. Die moet bewogen je thuis. Sure.